Deze man had natuurlijk een hele grote betekenis voor de muziek, hè? Cliff Richard. De meeste mensen hadden het net trom, maar het is... In Spanje ongeveer 12 uur een om. Je doet mijn werk. En dat houdt in internetwerk en de winkel dus. En dit ben je de cd's die ik al hier op internet zit heb. En hier ik nog een hele protte. Dit zit ik al hier op internet. Nou, hier nog een hele protte handel. Hard rock, rock, metal. Maar ik pop en ik doe jazz, ik wel. En het is een hele protte, ik word al hier wel. Ik ga hier van Guns N' Roses, dvd's. Dat, ik weet niet wat dit is. Iets van een prachtband uit Polen of zo. Dat ga ik. En ik heb de Beatles en AC/DC en ach ja, van alles. Verkeerde toeren. Ja, dit mag je stijl hebben, hè? Je mag je van horen. Ik kreeg van mijn broers en mijn zus kreeg dan altijd de plaatsjes die ze niks meer aanvonden. En ik kreeg de eerste echte pick-up, die kreeg ik van mijn zus, of van mijn broer ook. En later ga ik die van mijn zuster ook krijgen. En ze roleerde dat, weet je wel. En mijn broer, mijn andere broer, die ging een hele prot LP's, nou daar kreeg ik wel eens wat van. En zou dat erin roelen. Dat is een beetje nek al in als je. Je moet je nekken. Maar dit is een beleving. Versteer je al wat hij shot? Nee, maar dat is ook net belangrijk. Maar dan mag de LP kippen, dan zit mooi, de tekstvel zit er mooi bij en dan weet je hoe wij erdoor gaat. Ja. De songtekst erbij. Ja, maar er zijn een heel veel mensen met zo'n songtekst erin bij. Ja. Heel veel mensen die doen het om mijn muziek, maar ja, ik wil graag weten waar ze toe zongen. Want toen was ik een heel veel bands, vooral in de black metal scene, had wel bands die zongen over foute dingen. Dan kan ik dat opsturen voor promotie, hè? Dit is mijn tweede LP die ik uitbracht, hè, zelf. Ja, je eigen label? Ja, dit is mijn eigen label. Ja. Ik ga nog aan deel 3. Ja, van de winter kwam het te vallen wat te praten. En via Facebook en die zei, er moet een deel 3 komen. Nou ja, best, maar ja, waar wil mij doen? Nou ja, dan kreeg ik voor 2 bands om me heen die zeiden, ja, kom bij mij. Dus dat werd ik wel spannend. Dus ik had wel wat enge plaatjes voorop. Zo'n bielen. Ja, maar dat mag ik, hè? Maar ja? dat is bloody wezen, hè? Want er er niks om, zit het haast maar niet metal, maar hier is ja. Beetje bloody? Ja. Ja, een beetje. Ik ken dat wel rader, hè, maar dan, oh jong. Nou ja, maar zo, het is gewoon prachtige tekeningen. Hè? Dus dit is toch de vetste metal die je me bedenken kunt. Ik ga hier een punkband, dit vind ik heb vroeger op mijn punkers op LTS in Drachten. Dus ja, dit vind ik machtig. Zeg je toch, je kreeg van alles mee. Maar Led Zeppelin vind ik mooi. Nou, en dat is eigenlijk wel een beetje het begin van de hardrock, zeg maar. Hè? Dat heette toen nog net zo. Maar dat is ook mooi. Maar Elvis is ook mooi. En country. Dus ik heb wat dat betreft een hele brieke grote smaak. Wat ik er weer gevoel is een beetje rebels. Vrijheid. En dat is echt het... Ik kan iedereen onreden om het eens een keer naar een goed metal concert te gaan. Straks Into the Grave. Gaan eens een keer boeten staan. Maar misschien hoeveel mensen dat boeten staan altijd die niks met muziek hebben, maar toch het even jaren worden van hey, wat is dit nou? En een beetje het fuck you all gevoel, dat gevoel.